De kei hier in Rinsemegeersmei joert voor het eerst de stal weer uit. Ze brouwen ont jou de eerst alle dagen hoe dijs boeten. Maar zo mooi als dat beeld lieket, zo mooi is de realiteit van de melkveehouders net. Je zou het denken dat, doordat de consument flink hamsteren had een paar weken, de boer goed bjorkert. Maar dat is net zo. Nou, als het vooral die zuidelijke landen haast, daar valt op heden de vraag valt daar uit voort. En dat jouwt de verstoring in de markt. En daar moet je anders op anticiperen. En wat natuurlijk echt nog kan is dat hier in Nederland, dan hoop je net dat dat gebeurt, dat er in wezen echt nog wel eens een fabriek uitvallen kan. Wiegersma doelt dan op het scenario dat er bij een fabrikant die het molken aanneemt, zoveel werknemers ziek worden dat het fabriek stil komt te lezen. Dat zou helemaal een ramp wezen voor de sector, want zonder fabriek kan de boer zijn molken net kwijt. Een oorpunt van Zwarg leidt hem in de prijs van molken, boter en siers. Nevens het Nederlandse melkveehoudersvakbond maakt Europa ingrijpen. Je kunt dan denken aan een systeem waarbij het boeren even minder produceren en dan een premie krijgen, omdat dat systeem in het verleden echt geholpen had. Toen men ingrepen had en de boeren vregen had om een vrijwillige productiebeperking, dat wel goed uitpakt had toen. En toen gingen de prijzen weer beter en toen kwam de markt weer in evenwicht. En dus moet er gauw actie uit Brussel bij komen om nevens Wiegersma een ramp hier vat te komen. De pine moet nog komen. Maar ik denk wel, als er net snel ingrepen wordt, dan kan het wel een rampzalig hier worden.